Zaterdagavond was de Schouwburg goed gevuld. MMSK Petrus Bande verzorgde daar een concert dat geheel in het teken stond van de dodenherdenking op 4 mei en bevrijdingsdag 5 mei. Aan het concert werkten ook enkele bekende Venraynaren mee. Venray viert vrijheid. Dat was de veelzeggende naam van het concert wat werd geleid door dirigent Joop Derks. Nou, wij proberen 1 keer in de 2 jaar een theaterconcert te verzorgen. En iedere keer zoeken we naar een ander thema. En dit keer dachten we, nou, zo met 4 en 5 mei. Dus volgens mij heel lang geleden dat er een bevrijdingsconcert is geweest in Venray. Dus we dachten, het wordt tijd. De groep muzikanten heeft meer dan een jaar gewerkt aan deze voorstelling die speciaal voor 4 en 5 mei ingestudeerd was. Ja, het heeft alles te maken met herdenken en bevrijden. Voor de pauze hadden we een stukje herdenking erin zitten. En na de pauze dan is het vooral veel bevrijding, feest. We vieren de vrijheid. Voor het muziek-, mars- en showkorps, zoals MMSK voluit heet, was dit een erg grote theaterproductie. Maar wel eentje die zeker voor herhaling vatbaar is. Nou, niet voor volgend jaar, maar wel voor over 2 jaar. Dus voor vereniging is het gewoon ontzettend intensief. Je moet toch met een aantal mensen bij er maanden heel intensief mee bezig. Want je wil gewoon wat meer neerzetten dan alleen maar een concert. Je wil er gewoon echt een fantastisch mooie show van maken. En dat vergt gewoon ontzettend veel voorbereiding, denkwerk, van alles uitproberen. En dan uiteindelijk dan moet het tot een mooi eindresultaat komen. En dat mooie eindresultaat was zeker ook te danken aan de vele bekende Venrayse artiesten die hun medewerking verleenden aan deze productie. Onder andere Mieke Jansen en Don Mulders stonden tijdens de voorstelling regelmatig op het podium. Net zoals vrijwel elke harmonie of fanfare is ook MMSK steeds op zoek naar nieuw talent en nieuwe leden. Ja, inderdaad. Natuurlijk, we zijn altijd op zoek naar nieuwe muzikanten. Mensen die nog nooit een instrument gespeeld hebben, maar ook mensen die wel al een instrument spelen. Zijn bij ons van harte welkom. Samen met de muziekschool krijgen ze een opleiding bij de muziekschool. We hebben een jeugdorkest, een opleidingsorkest samen met Fanfare Sint-Oda uit Merselo. En zo zorgen wij voor een gedegen, goede muzikale opleiding voor de jeugd. En proberen ze op die manier binnen te krijgen. Ja. Het Odapark heeft sinds kort een nieuwe tentoonstelling. Graves, Souls and Secrets toont het werk van 2 buitenlandse kunstenaars. Na de kunstmanifestatie Mindmap is Odapark aan de slag gegaan met een nieuwe serie. De huidige expositie is gebaseerd op een actueel thema. En deze keer vonden we heel sterk dat het moest gaan over onze geheimen die we wel of niet bewaren. Want in de tijd van de social media, met de twitteraars en de Facebook, gaat alles de wereld in, de grote wereld in. En hou je bijna niks meer geheim. En we zeggen van we gaan toch eens kijken van kunnen we daar iets mee. Vandaar ook Grave, Souls and Secrets. Dus onze diepe zielen roerselen en de geheimen, bewaren we die nog, ja of nee? En hoe gaan kunstenaars ermee om? Er zijn 2 kunstenaars uitgenodigd om hun werk tentoon te stellen. Dit zijn 2 zeer verschillende exposanten. Het is een jonge kunstenaar, Petra Vallimedottir uit IJsland en Johan Teron uit België. Petra is de jonge kunstenaar en Johan de wat meer gerenommeerde, die al wereldwijd bekend is. En dat is eigenlijk ook altijd wat wij graag willen. Dus de jonge kunstenaars naast de wat oudere kunstenaar neerzetten.
Mensen zijn verrast en onder de indruk van het werk van beide kunstenaars. Vooral de wand met enveloppen van de IJslandse kunstenares blijft de bezoekers bij. Dat is dit werk wat hier achter mij staat, dat is heftig werk. Het ziet er heel mooi grafisch uit, maar tegelijkertijd zijn het ook de allerlaatste woorden die een ter dood veroordeelde gezegd heeft. En dat is best wel heel heftig. De kunstenaar heeft ze allemaal op internet gevonden. Alle laatste woorden of teksten en zinnen die een ter dood veroordeelde gezegd heeft in Amerika, die kun je gewoon vinden op internet. En dat is best wel heftig natuurlijk als je dat realiseert. Dat niemand meer zijn eigen dingetjes, zijn eigen geheimen of alles wat hij maar als laatste gezegd heeft, dat je dat kunt vinden op internet. In de kelder van het theehuis is werk te zien van de Belgische kunstenaar Johan Tahon. Zijn kunst zet de bezoekers aan het denken. Het lijken aanvankelijk mooie beelden, sculpturen, maar als je je wat dieper verdiept, weer meer verdiept in het werk, dan merk je van, goh, die heeft toch wel iets heel heftigs, heeft die man. En hij probeert het zijn hele leven, waar hij mee struggelt en waar hij mee vecht, in zijn beelden te leggen. De expositie valt binnen de moeilijke tijden voor de cultuursector. Toch gaat het Oderpark niet bij de pakken neerzitten. We hebben echt de keuze gemaakt. We gaan niet gewoon zitten kniezen van nou, we krijgen bijna geen ondersteuning meer. We moeten het allemaal zelf zien te gooien. De sponsoring valt steeds verder weg. We zeggen nou, we gaan door. We hebben heel veel energie en samen met onze vrijwilligers doen we dat ook. De expositie Grave Souls and Secrets is te bezoeken tot eind augustus. De kunstroute Holtheesmacht is op dit moment in volle gang. Tot en met aanstaande zondag zal het werk van 31 kunstenaars in de twee dorpen te zien zijn. De titel van de manifestatie is wederom Op de grens van. Ook de route is onaangepast. Toch is deze 5e kunstroute anders dan de vorige keren. We hebben geprobeerd inhoudelijk gezien toch weer een slag te maken, kwalitatief, qua diversiteit. En we hebben heel veel energie gestopt in het fine-tunen van de kunstenaars met de locatie. We hebben getracht echt de kunstenaar zo'n locatie te laten adopteren en te kijken wat hij met zijn visie en materialen en creativiteit, wat hij daarvan kan maken. En zo hebben we een aantal plekken die echt belevenissen zijn geworden. Er doen 31 kunstenaars mee aan het tweejaarlijkse evenement. Er is een grote diversiteit aan werk te zien. Nou, dat varieert van Louis Laroy, dat is een internationaal vermaarde glaskunstenaar, tot de schilders, de keramische specialisten, installatiekunstenaars, digitale ontwerpers. Zeg maar over het hele scala van de kunsten, van de visuele kunsten, hebben we wel mensen. We hebben een 31-tal kunstenaars, of in feite rugnummers zoals wij het intern noemen. En sommige rugnummers behelzen meerdere kunstenaars. De kunstroute is 4 dagen lang te bezoeken. Het feit dat het een meerdaags evenement is, onderscheidt de kunstroute van andere kunstmanifestaties. Dit heeft zijn voor- en nadelen. Het blijft allemaal 's nachts overstaan en dat soort dingen, dus we moeten maatregelen nemen tegen van alles en nog wat. Een van de voordelen is ook dat we met een dagje minder weer niet zo zitten. Ja, dan hebben we nog 3 dagen goed weer over. En wat ons onderscheidt van de kunstmanifestaties, atelierroutes en wat iets meer zijn, is precies wat ik zei. Wij proberen te vermijden dat de kunstenaars morgens komt met de schilderijtjes die ergens neerhangt en ze 's avonds weer ophaalt. Dat kan men overal zien. De route is 2 kilometer lang. Mensen kunnen bij de Mariakapel in Holthees of bij het Pelgrimshuis in de Smacht starten. De kunstroute is nog tot en met zondag te bezoeken.